Steven, man. Alfred, goedenavond. Zijn we weer? We zijn er weer. Hey, het is herfst. Ja, lekker hè? Voel je ook. Jongen. Ik word blij van herfst. Ja, herfst is altijd een goed idee. Binnen zitten. Met films kijken. Het seizoen dat het kaf van het koren gescheiden. Ja. Wat heb je gezien afgelopen maand? Ik heb een aantal dingen gezien. Zoals gebruikelijk ook heel veel series. Maar er zijn een paar lollige nieuwe dingen uitgekomen de afgelopen maand. Wat ik heb gezien, wat me eigenlijk heel erg verraste. Wat ik heel erg leuk vond. Was Enola Holmes. Dat is een Netflix original. Dat gaat over het zusje van Sherlock Holmes. Gebaseerd op een young adult novelserie. En ik ging er een beetje huiverig in. Want ja, goed, young adult en drama en teenage girls en zo. Maar ik vond hem verrassend aardig. De hoofdrol werd gespeeld door Millie Bobby Brown. Die je wellicht kent van Stranger Things. Oh, die. Ja. 11. Ja. En Henry Cavill, Superman, in de rol van Sherlock. Daar ben ik niet stuk van. Van de acteur ook niet. Maar nou, nee, hier vond ik hem vrij aardig. Helena Bonham Carter, waar ik altijd wel fan van ben, die kan leuke dingen doen. En ja, god, het is natuurlijk een beetje een avonturenfilm. Hè, zonder enige pretenties van hoogdravendheid of VPRO-veegheid of wat dan ook. Maar ja, gewoon op de schaal van een biertje pindaatje, zeg maar, gewoon een lekker zeventje, weet je wel. Oké, daar haak ik dan gelijk op in. Oké, go. Een van de films, het zijn er twee, die ik onlangs... Ga je nu weer beginnen met ex-equals? Nou, je hebt meerdere films dan alleen dit gezien, toch? Zeker. Dus jij hebt ook een hele nee, goed. Maar een van de films die ik ook gezien heb, maar dat is, ik heb ze allebei gezien, dat is Sherlock Holmes. Ja, de Robert Downey Jr. De Downey Jr., de Guy Ritchie versie. Ja. En, ik kan nu al niet wachten wat jij daarvan vindt. Oké. Toen ze uitkwamen, toen begon ik eraan. Maar ik had mijn Downey Jr. verzadigingspunt al ver bereikt. Want Downey was overal. Hij was op de toppunt van zijn roem. Ook met de Marvel. Met Marvel. Maar je zag gewoon, hij kwam met alle hoeken en gaten vandaan. Ja. En ik vind Downey Jr. een beetje een Bruce Willis in die zin. Hij speelt alleen met Downey Jr. Dat heb ik met Tom Hanks. Ja, maar goed, Tom Hanks is dat ook. Dat is eigenlijk ook een one-trick pony. En dat vind ik Downey Jr. ook. Het is altijd een beetje de neurotische, super gevatte. Hij is altijd Tony Stark. In alles wat hij doet. Ja. En ik weet nog dat ik naar... Zoals Johnny Depp dat ook is. Ja. Die is, Maar ik weet nog dat ik naar Holmes zat te kijken. Way back when. Want de eerste is van 2010 of zo, 2011. En die tweede... Oh. Voor mij kwam dat vlak achter de tweede Iron Man aan. Toen en ik weet bekend genoeg was om dat te kunnen doen, zeg maar. Ik weet nog dat ik eraan begon en dat ik dacht... dus zeg maar 10 jaar geleden of weet ik hoeveel. Van god... Niet weer. Weet je wel? En dat ik hem uitzette en er eigenlijk nooit meer aandacht aan gaf. Ik weet nog dat jij dat toen wel eens gezegd hebt. Ja. Dat klopt. Ja, daarom ben ik er nooit aan begonnen. Maar ik heb een zwak voor films die in het Belle Époque spelen. In de Victoriaanse tijd. Ik vind dat een mooie sfeer. Ja? Die regenachtige cobblestreets en die oude panden en nou ja goed, die hele sfeer die dat uitademt, daar ben ik wel gevoelig voor. Vind ik mooi. Ja. Dat is ook waarom ik Penny Dreadful, een van de redenen waarom ik Penny Dreadful zo'n ontzettend leuke serie vond. En ik kwam hem laatst tegen, ik zat te browsen en toen kwam ik hem tegen, toen denk ik verrek, laat ik er met nu, dus de Robert Downey Jr. fatigue is wat weggehebt. Ja. En laat ik er met de ogen van nu weer eens naar kijken. En ik was aangenaam verrast.
ook door dat hele Belle Époque element wat er natuurlijk in zit. Want het speelt zich helemaal in de sfeer af. Jude Law, ja, daar moet je van houden. Die speelt dan Watson. Jude Law is een beetje hit or miss wat mij betreft. Ik heb me er niet genoeg aan geërgerd om af te knappen. Maar af en toe vond ik hem wel een beetje, grating, zeggen ze dan. Ja. Dat wel. Maar, nou ja, goed. Datzelfde geldt in zekere zin ook wel voor Downey Jr. Want hij is Tony Stark, alleen heet hij Sherlock Holmes. Ja. Ik hoorde laatst dat ze weer bezig zijn om dat weer een beetje te gaan op te gaan pakken. Benoem keek mee, die vond hem hartstikke leuk. En die zegt, god, komt er nog een deel, weet je wel. En toen ben ik gaan kijken en er schijnt volgend jaar een derde deel te gaan. Ja, ze hadden het er al weer over om er echt ook weer een hele franchise van te gaan maken. Met ongetwijfeld spin-offs en... Nou denk ik dat veel van de... Van wat het wel aangenaam maakt om naar te kijken. Want je zit best naar een leuke film te kijken. Is ook de regie van Guy Ritchie. Nou weet ik dat Guy Ritchie een beetje een VPRO-darling is. En dan word ik al... dan heb je bij mij al een paar extra hordes te nemen voordat je bij mij door de bocht komt. Maar ik moet zeggen, er zitten scènes bij, die doet hij echt goed. Hij kan echt wel wat. En die achtervolg. Ik vind de eerste beter dan de tweede, maar vooral vanwege het verhaal wat verteld wordt. Ik vind dat in de tweede de antagonist te snel prijsgegeven wordt, terwijl die in de eerste langer in een soort mysterie gehuld blijft. Dat is een beetje waar Sherlock Holmes het van moet hebben, van het mysterie. Ja. Dat gelijk al weggeeft dan. Nou ja, Dr. Moriarty, dat is dan de grote antagonist. Hoe heet die? Jared, nog wat, die oude kerel, die fantastische acteur. Jared Harris? Ja. Die speelt Moriarty, dus de antagonist in... Dat heb ik laatst in Chernobyl gezien, dat was ook erg goed in trouwens. Ja, klopt. Daar is ja. Maar dat... En dat is een geweldige serie over. Ja, eens. Ja. Eens. Maar goed. Ja, die scoort hoog op de schaal van Koolhauser. Heel andere acteur. Maar ik ben ook een fan van echte karakteracteur. Weet je wel, dat doet goed. Even zo goed, ze geven hem te snel prijs. Dat vind ik in de tweede. Ja. Dus ik vind het verhaal van de eerste beter. Maar daar is de antagonist Mark Strong. En ja, het vertelt een iets mystieker verhaal. En dat vind ik leuk. Maar even zo goed, ik vond het leuk. Maar dat is zeg maar... Dus die is mijn... Nou ja, ik zit er al jaren een beetje half wel, half niet tegen aantekenen van zal ik ze nou kijken of niet. Maar inderdaad, ik zal ze binnenkort wel weer eens aanslingeren. Ik bedoel, het kan nooit heel veel kwaad. Ja, vind Penny Dreadful ook leuk. Oh, zeker. En als jij een beetje dezelfde affectie deelt met mij voor die Victoriaanse... Nou ja, noem, god weet het, dat Vampire Apples met Kate Beckinsale. Die heeft dat. Oh, ja. Ja, als het daar wel meer technologie in Underworld doet. Underworld, dankjewel. Ja. Ik probeer daar echt al een paar minuten achter te komen hoe dat gaat. Ja. Nou ja, maar daar zit meer technologie in volgens mij ook. Nou, natuurlijk is het. Maar het heeft wel ik snap wat je bedoelt. Die vibe. Ja. Alright. Ja. Dan iets heel anders. Dat was meer een docufilm die ik gezien heb. The Social Dilemma. Dat heb ik voorbij zien komen. Ja, nou ja, dat is helemaal een ding. Ook een Netflix dingetje. En heel erg trending en zo en allemaal heel hip. Want het gaat er eigenlijk een beetje over, heel kort door de bocht over de evils van social media, zeg maar. Oké. Daar heb ik menig horrorfilm over gezien. Ja. Nou ja, goed, die documentaire, dat zijn eigenlijk allemaal ex-werknemers van de grote techbedrijven. Hè, dus van Google, van Facebook, van Twitter, van Pinterest, van Instagram. Noem het hele circus maar op.
En dat ze allemaal ooit begonnen zijn met de beste bedoelingen. En de wereld is mooi en we kunnen alles met elkaar delen en zo. En uiteindelijk komt er dan commercie bij kijken. En dan hoe dan die psychologie erachter verandert. En hoe de rekenmodellen veranderen. En dan komen er growth managers bij kijken. En hoe dan die algoritmes te werk gaan die daarachter zitten. En dat gaat echt heel ver. Dat je echt dat bijgehouden wordt en gemeten wordt hoe lang je op een bepaalde foto blijft hangen terwijl je aan het scrollen bent. En hoe daar vervolgens adverteerders op inspringen. En dat er eigenlijk geen menselijke tussenkomst is. En dat het allemaal door machine learning zeg maar wordt bijgehouden en in elkaar geknutseld en wordt vermarkt. Dat ligt niet ver van de werkelijkheid al. Nee, maar dat is het ook. En in die zin was het een hele goede documentaire. Heel interessant. Omdat je eigenlijk straight from the horse's mouth hoort hoe dat soort dingen werken. En ik geloof ook oprecht dat er inderdaad de nodige gevaren aan zitten. Hè? Eigenlijk wordt er ook gewoon gezegd van wat social media doen is eigenlijk gewoon het gedrag van mensen beïnvloeden. Want uiteindelijk gaat het er natuurlijk om dat er advertenties verkocht moeten worden. En dat mensen daar klikken en vervolgens... En hoe je door een bepaalde bubbel te creëren voor iemand persoonlijk binnen social media. Hoe je daarmee het gedrag van mensen kunt doen. Again, super interessant, super waar ook. Tegelijkertijd word ik bij dat soort documentaires altijd een beetje moe van dat hele belerende en moraliserende toontje wat erachter hangt. Ja. Ook al is het zo, ook al weet ik dat het een gevaar is en een ernstige situatie waar echt wel over nagedacht moet worden. Het is wel gelijk op die manier, zeg maar. Ja, maar dat is daar. Dus ik hink een beetje op twee gedachten over die... Dat is waar je met heel veel nieuwe releases moe van wordt. Tenminste ik. Ja. Van de social justice agenda die ze overal halen of overheen trekken. Mm-hmm. Batwoman is daar een voorbeeld van zo'n empowered vrouw. Want ze moet dan Batwoman zijn, Batman is weg en dan Batwoman is... Nou, een heel andere discussie. Jawel, vind ik dingen van. Nee, maar waar het mij om gaat, en dat is waarom ik een beetje bunzig ben, want nou weet ik weer, want ik zag hem voorbij komen wat jij zei. En ik denk, nee, daar ga ik niet naar kijken, weet je wel, want ik word uit alle hoeken en gaten vandaan beschoten met gepusht nieuws over sociale rechtvaardigheid. En iedereen die erkenning zoekt, in wat voor vorm dan ook, sociale erkenning zoekt, in wat voor vorm dan ook. Nou is dit wel dus een andere... En als ik een filmpje kijk, dan heb ik daar geen behoefte aan. Nee. Weet je wel, aan een rust met die... vooral Hollywood bezondigt zich... Nou is dit wel echt een diepgravender dingetje hoor. Het gaat verder dan alleen maar... Ja, nee, ik snap het wel. Ik snap wat je zegt. Ja. Het gaat meer over de psychologie daarachter dan... Maar dat vingertje. Kijk, wat er... Ik zag onlangs... En dat raakt daar een beetje aan, maar op net even een andere manier. Dus niet met een sociaal-moralistisch oordeel. Maar meer... bewijzen van uitwerking van eventueel gevolgen. En dan mag je daar zelf op de manier naar kijken zoals je wil. De Belko-experiment. Ken je dat? Nee? Ik heb die naam voorbij zien komen? Ja, die zag ik afgelopen maand op herhaling. Ik weet ook niet meer hoe of wanneer of waarom, maar... Ik weet dat ik het een goede film vond toen ik hem voor het eerst zag. En hij ging op herhaling. Hij kwam onder mijn muis vandaan en ik denk verrek. Zoals dat wel eens gebeurt. Ja, en toen heb ik die gekeken. Ja, dat gaat over, heel kort, over de mensen op een groot techkantoor in Colombia. Oké. In Colombia.
Nou, en dat techkantoor dat gaat op zekere ochtend volledig op slot. En, Want drugs. Sorry? Want drugs. Nee. Die kant gaat helemaal niet op. Nee, het wordt van bovenaf opgelegd, dus alles gaat dicht. En die mensen die worden volledig geautomatiseerd, worden ze in een soort cube-achtige. Je kent het verhaal van Cube. Ja. Waarin ze één voor één worden weggehaald. Noem het een Battle Royale. Binnen dat kantoor. Oké. Worden ze geplaatst. En dat is gewoon goed gefilmd. Dus gewoon goed, bedoeld gegeven mag dan wat simpeler zijn dan wat jij net schetst. Het raakt eraan, wat uiteindelijk zeg maar in het einde wordt duidelijk hoe dat geregisseerd is. En met welke motieven. En dat raakt daar aan. Ik zal daar verder niet over in detail treden, maar je komt op dat terrein terecht. Maar dat is de plotafwikkeling die de film uiteindelijk verkiest. Dus het is geen oordeel wat zeg maar door die film heen. Nee, precies. Want de film laat zich zien als een horrorachtige film. Dus het gaat behoorlijk stevig. Heel klein, denk ik. Nou ja, binnen dat kantoor. Ja. Leuk. Dus het begint wel vanuit die Colombiaanse omgeving, maar het wordt verengd tot het kantoor. De kantooromgeving. Ja, dus ook dat raakt weer aan wat jij... Nou, om dan nog eentje erachteraan te gooien die daar ook prima op aansluit. Vooral op het gebied van heel kleinschalig. Die heb ik toevallig gisteravond gezien. Wederom Netflix. Alive. Dat is een Koreaanse zombiefilm. Maar geen zombiefilm als alle andere 100 miljard zombiefilms. Het lijkt niet in de verste verte op The Boring Dead, zeg maar. Mm-hmm. Het is eigenlijk, speelt zich het af in één gebouw, in één appartement. Waar, nou ja, goed, het verhaal is eigenlijk... je hebt een jongen van, nou ja, god, het zal zijn, begin 20... wordt wakker en komt erachter dat de hele wereld... hij ziet op het nieuws dat mensen agressief worden en elkaar gaan opeten. En Je kent de premise. Zijn ouders zijn er op dat moment niet. Hij krijgt een telefoontje van zijn ouders. Blijf binnen. We gaan niet naar buiten. Survive. En basically is dat het. Je hebt een Franse zombiefilm die ook een beetje die opzet heeft. Op enig moment ziet hij... Zack Snyder's Dawn of the Dead ook. Ja. Hij ziet aan de andere kant, er staat zo'n vergelijkbaar appartementencomplex. Daar zit dus ook in zo'n appartement zit één survivor, terwijl er in dat hele appartementencomplex alles gebeurt. Wacht eens even, volgens mij heb ik... Dat is een meisje wat er aan de overkant zit en die, communiceren op enig moment met elkaar in eerste instantie met berichtjes op een telefoon die ze dan met verrekijker en volgens spannen ze een lijn tussen die twee. Heel mooi verhaal, maar basically is het dus echt heel kleinschalig. Je hebt hier een appartement, je hebt hier een appartement en daar speelt zich eigenlijk alles in af. Hè? Met hier en daar een scènetje met een wide shot van die hele wijk, zeg maar. Maar dat is een bijzonder leuke film. Ik vind dat soort takes op het zombie-genre altijd wel interessant. Juist omdat het is net even een andere invalshoek. Een zombie blijft een zombie. En daar kan je maar zoveel echt mee doen. Echt weer dat Koreaanse geschilder met kleur. Ja, fantastisch. Waar ik, zoals je weet wel fan van. Nou, ik ook. Dus als je hem nog niet gezien hebt, ik denk dat jij dat ook een hele... Nou, het verhaal komt me dermate bekend voor. Hij is van dit jaar, volgens mij. Ik had er nog nooit eerder van gehoord en ik zag hem toevallig voorbij komen in mijn Netflix feed. Even in mijn... Maar zeker de moeite waard. Dus dat was een beetje mijn film. Nou, ik heb er nog één. Die was over tijd. Dit is een wat ouder ding, waar ik op een of andere manier ben ik nooit aan toegekomen. Om te zien. Het zijn er ook twee. Dus één met een vervolg. En dat is The Last Exorcist. Dat gaat over een zoon van een predikant. Die wordt... de eerste is found footage.
En die... Enige relatie tot The Exorcist film? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee, hij is wel de zoon van een predikant. En die is dat is een exorcist. Een officiële exorcist, zeg maar. Mm-hmm. En hij wordt daarin grootgebracht. Maar hij is een heel goed performer. In die film is het een heel goed performer. In Louisiana speelt zich dat af. Dus hij weet heel goed... oh jongen, kijk uit. Ja. Dus hij weet heel goed, hij doet zondags al die kerkbijeenkomsten en zo. Nou, hij gaat op zijn Louisiana's, zeg maar. Dus met heel veel can I get an amen, cool. Weet je wel. Maar hij doet dat heel indringend. Hij kan dat heel goed, omdat het een goed performer is. Hij gelooft er geen reet van. Maar hij haalt er aardig boterham mee op. Ja. En zijn vader gaat met pensioen, die is inmiddels oud, dus hij neemt dat over. Die parochie. En daar kan hij goed van bestaan, maar hij raakt steeds verder met zichzelf in conflict, omdat hij er eigenlijk helemaal geen fuck van gelooft. En bij zichzelf ook denkt van, wat ben ik aan het doen? Dus wat gaat hij doen? Hij gaat, want hij doet ook die duiveluitdrijving, daar volgt hij ook zijn vader mee op. Hij is al een flauwekul, zo'n psychosomatisch. En wat gaat hij nou doen? Hij legt zijn brievenbus en er zit al een stapeltje brieven in. Kom bij ons, want we hebben een probleem. En zijn dit en zo. En gaat hij hij kiest met zijn ogen dicht, bij wijze van spreken, een brief. Mm-hmm. Pick a letter, any letter. Ja, any letter. En dat gaat hij dan doen. En hij neemt dan een filmcrew mee. En die daarmee gaat, dat is dan zeg maar zijn afscheid. Hij gaat iets anders doen. Hij wil de performance in, want dat is wat hij kan. En hij wil dan zeg maar, zijn testament is dan dat. Mm-hmm. Dus hij wil niet alleen zien dat zijn performance, die mensen helpt. Maar ook tegelijk achter de schermen laten zien dat het allemaal flauwekul is. Ja, dus die twee laat hij ineen. Hij zorgt voor de papierwinkel van tevoren dat die mensen waar hij naartoe gaat zich ook daarmee akkoord verklaren. Nou, fijn. En dat gaat hij doen. En het is een hartstikke goed verhaal. Oké, cool. Een hartstikke goed verhaal. Dus het is ook weer een andere take op het hele Exorcist verhaal. Weet je wel, want de Friedkin film van 73 die is al 100.000 keer overnieuw gedaan. Ja, precies. Weet je wel. Dus de titel, daarom is die bij mij ook een tijdje achtergebleven. Weet je wel, dat ik denk, de zoveelste, weet je wel. En dat zou ik dus denk ik ook hebben. En toen zette ik hem op, ik startte hem op. Toen dacht ik, nee verrekt, die heb ik nog niet gezien. En wat ik dan doe is, dan zet ik hem op een kwartier. Mm-hmm. Dus dan kijk ik even een paar shots op het kwartier. Van wil ik die gaan kijken of niet. Weet je wel. Want meestal op het kwartier van een film van 90 minuten is op een kwartier het grootste deel van de introductie achter de rug. Ja, dan gaat er begint het conflict te ontstaan. Dus meestal heb je op het kwartier heb je wel ongeveer een idee van of het een film is waar je op dat moment zin hebt om naar te kijken. Toen zag ik ten eerste dat het found footage is, wat ik me helemaal niet had gerealiseerd. En ten tweede dat het een invalshoek had waarvan ik denk, verrekt, dat is anders. Dat is, wil ik wel naar kijken. Dus toen ben ik die film gaan kijken. En Louisiana. Louisiana is cool. Louisiana is altijd goed. Er is altijd plus 1. Ja. In ieder geval. Je moet het allemaal weer een stuk gekker maken, weer dat verkloten. Ja. En dan, het tweede deel is minder. Nog steeds wel leuk leuk genoeg op zichzelf, maar hij heeft niet dat originele van het eerste. Het tweede gaat dan om de dochter van die boer waar hij naartoe is gegaan. Die zit in een half open inrichting in verband met die klachten. Die is altijd het eerste deel. Het is wel dezelfde actrice overigens, dus er is al wat continuïteit. Maar het is geen found footage meer. Het is gewoon een normale film, zeg maar. En die gaat wel. Met name die hoofdpersoon, die acteert wel goed. Dus die actrice die is wel goed. Ik weet de naam genees nu uit mijn hoofd, maar die doet het wel goed. Want dat houdt je eigenlijk een beetje
Laat het weten in de comments. Ja. Die houdt je een beetje vast. Ja. Maar dat is niet opzienbarend. Dat eerste stukje wel. Dat vond ik wel... Dat ik dacht, hey, verrek, dat is origineel. Weet je wel. Okay. Want we hebben al 100.000 Exorcist films gezien. Ja, precies. En variaties op een thema met zo'n vloekende griet in bed. En die dan de lucht Tegen halen. Ja, joh. Weet je, ik bedoel, het is allemaal al gedaan. Ja. Weet je wel. En nooit beter dan in die eerste film. Nee. Weet je wel, dus vandaar dat hij ook bij mij was blijven liggen. Dat ik denk, ja, jezus. Maar wel stom op de titel. Ja. Want dan was ook jouw eerste reactie. Dat je dacht, oh jezus, is de zoveelste variatie op hetzelfde thema. En dat was bij mij ook de reden waarom die was blijven liggen. Oké. Maar ten onrechte. De moeite waard. Ja, de moeite waard. Cool. Volgens mij zit de tijd erop. Hebben we weer een aardig rijtje te pakken. Ik weet niet hoe lang, want we zijn. Ik ook niet, ik heb het niet bijgehouden. Tot de volgende. Wat gaan we de volgende doen? Zullen we het over muziek hebben de volgende keer? Altijd goed. Dacht ik. Oké, jongens, zie je dan.